Ik doe mijn ogen dicht. Ik doe mijn ogen dicht. Ik luister naar mijzelf. Ik doe mijn ogen dicht. Het asielziekencentrum van Burgum had joerd als tweede van Nederland een veilig nest voor asielziekersbijn kregen. Het nest is bedoeld om de bijen een rustig en veilig plakje te aan, maar ook om de bijen kunstzinnige en creatieve activiteiten aan te bieden. En dat we het bot verjaren. Als ik zeg hoe liet als de band binnen, als wij hier gewoon binnenkomen al en zo op en we zijn krijgen een pot scherp. Ze komen al hier op en zo. En ja, ik denk dat we heel belangrijk werk doen, absoluut. Bij het Veilig Nest kunnen de band workshops volgen en dan kunnen ze hier maar haar een huiswerk onder slag. Even gamen of een boek lezen. De band ben de wies mij. Omdat je daar zeg maar leuke activiteiten kan doen. En met heel veel kinderen en dan je zorgen vergeet. En dan is het even dat je heel leuk kan doen en alle problemen weggaan. Van Joertouw kunnen de band in Burgum alle dagen in het Veilige Nest te plak.